Het Nationaal Archief Suriname, NAS, en het Nationaal Archief Nederland, NAN, hebben woensdag een Memory of Understanding ondertekend. Daarmee hebben ze hun samenwerking verlengd tot en met 2024. Voor Suriname plaatste de directeur van Binnenlandse Zaken, Nasir Eskak, zijn handtekening. En namens het Nationaal Archief Nederland was dat algemeen directeur Engelhard. BISA-directeur Eskak zegt dat het Nationaal Archief belangrijk is, omdat informatie die van onschatbare waarde is, goed bewaard kan blijven. De Nederlandse ambassadeur Henk van der Schwan benadrukt dat deze samenwerking past in de prioriteiten van het Nederlandse cultuurgebied. Daarbij is expliciet vastgesteld dat Suriname een van de prioriteitlanden is voor Nederland.